in vervulling dat die optocht zich de Rico van deze generatie zo jaren mee. Sailing home across the ocean, sailing home, we going to be free. Down below the cruising ocean, to defy the violence of the sea. A sign of distant light, feeling young, feeling strong, and the light of the night is burning like a long. We know we always want to be high in the sea. Dankjewel, dankje. Dat was de ode aan iedereen die op zee zijn brood verdient. En natuurlijk in het bijzonder aan de Nederlandse burgers en de slepers. Smittak onder andere. Een geweldige hit is het geworden. Net allemaal dankzij de enorme, spontane, sympathieke steun van het publiek. En mensen, daarvoor ben ik jullie enorm dankbaar. Dat kan niet anders. Goedenavond.
Spouwbeek! Let boys! Allemaal goedenavond hier in de geweldige sfeer van Spouwbeek van de Eldorado. De eerste keer mensen, toen heb ik het af laten weten. En daarvoor mijn welgemeende excuses. Maar ja, ik kan geen ijzer met handen breken. Mijn stembanden die moesten gewoon rust hebben 3 weken, want die promotie die was toch te veel geweest. Dat was ik niet gewend op mijn leeftijd. 44! Geen 3 hoor, 44. Mensen, we gaan verder. Hé, de zaak is, hebben we er een beetje lol en hebben we er een beetje zin in? Ja? Oké, want anders kennen we natuurlijk niet. Anders kennen we niet. We gaan verder met een liedje, dat is te vinden op die Third Life LP, dat is alweer een jaar of 3 geleden. En dat is Love is a Golden Ring. En als we mee willen zingen, of mee willen klappen, mee willen dansen, dat kennen we allemaal. Shining, just like a golden ring on your finger. Love isn't just for tonight. Ring on your finger. For the one that hold me so tight. Love is a song playing through my spine. Love is a golden ring. Just like a golden ring on your finger. Love's not a summer romance for the geese that follows the dance. Love is forever. So please, won't you wear it for me? With faith and sweet charity, and for only lovers lost, these mystic sweet will bring love. Thank you. Dankjewel. We gaan even naar het heden. Dat is wel heel dicht in het heden. Dus die laatste LP, die heeft men bij de platenmaatschappij, heeft men die Piet Veerman genoemd. Want ze wisten gewoon geen andere naam ervoor. En Sail and Home, dat kan je hem toch ook niet noemen, want dat is maar 1 liedje natuurlijk. Het liedje dat gaat eigenlijk over de, ja toch wel 90% gaat over menselijke verhoudingen. En dit gaat ook weer, hoe ver kan een man eigenlijk gaan ten opzichte van een vrouw, als we het even over een hetero situatie hebben. Ja, dan moet je ook in uitkijken tegenwoordig. Maar laten we het even gewoon daarbij houden. Dat is makkelijk, want anders duurt het allemaal te lang. Hoe ver kan een man gaan ten opzichte van die vrouw? Dat hij bijvoorbeeld, laten we even een voorbeeld stellen. Hij zit toch een keer of 3 in de week zit hij in een café. En het is oergezellig.
En dan komt er iedere keer even vandaan in van, vrouw, sorry hoor. Sorry. Tot wanneer, zegt nou die vrouw, als hij weer eens een keertje thuis komt, dan ligt er een pan, staat er op het gas. Dessel erop. Mannetje komt thuis. Hé, mevrouw, jullie hebben goed de bik klaargemaakt voor je. En hij telt die dessel op en er ligt een steen in met een briefje erop. Als deze steen gaar is, dan kom ik terug. Dat is ongeveer de strekking van het volgende liedje, The Point of No Return. Baby, I wouldn't blame you if you locked the door and changed your number. That would be the payment that I ever had. But let me come back. What's the point of no return? Walking away was easy. Slamming the door doesn't take much courage. Even laying the blame all on you, telling myself that all my wages have burned. But I'm wondering now, what's the point of no return? I don't know what comes over me. Sometimes weary. I wonder if I'll ever see her light. What's the point of no return? Made me dramatic exit. Now I wanna go back and say I'm sorry. How much more can you keep on taking? When will the curtain fall where I'm concerned? Where is it too late? What's the point of no return? I don't know what comes over me. Sometimes weary. I wonder if I'll ever see ever learn. What's the point of no return? When I can wait. What's the point of no return? Baby, I can wait. What's the point of no return? I don't know what comes over me. Sometimes, dankjewel. Dankjewel. We blijven nog even bij deze LP. En iedereen die een LP koopt, die eens een keer een LP koopt, of tegenwoordig een CD, die heeft wel op die plaat of op die CD heeft hij wel een favoriet liedje staan. En daarin vorm ik natuurlijk geen uitzondering. In een van de favoriete liedjes, dat gaat weer over een verhouding. En die man die is nog steeds verliefd.